Lieve kijkers, het is weer zoiets. Koken met Ton onderweg. Verzin onderweg is, verzin gelandje in dat akkertje in Sint-Dielenberg. En wat gaan ze daar eigenlijk doen? We gaan het maken met pompoenen, geloof ik. Ja, terwijl de gezangers komen we wel achter kijken. Het ruikt geweldig. TV11 Geur TV. En vind je het lekker? Oh, heerlijk. Ja, wat heeft er in eten? Er zit spaghetti in eten. Spaghetti van pompoenen. Met die rood. Dus in de volgende keer ga je dat zelf toe ook maken? Ja, dat wil ik het is wel, hè. proberen. Dat wil ik proberen. Nee, hier doet niet van mijn dad. Van dat, ja? Maar dit is gezond. Oké, smakelijk. Dank u wel. Zo, we gaan dat wel heel even uitzoeken, want ik ben er erg benieuwd naar wie dat ze het maken en hoe van dat ze het maken. Olaf, en weet je wat de kunst is? Zonder dat ze gekookt hebt. Even proeven, ja. Ik denk chips of zo, dat weet ik veel. Probeer eens. Pompoenchips. Wat zeg je? Pompoenchips. Pompoenchips, kameraad. Lekker. Ja, nu nog een goed glaasje wien, dan was ik helemaal verdig. Hè. En is de dag nou tevredenheid tot nu toe? Ja, het is geweldig. Het is super weer. De mensen hebben allemaal goede zin, dus helemaal top. Dus we gaan ook het bijzonders dadelijk samen maken. Ik vind gewoon hartstikke... Ja, daar gaat Sofie ons met helpen. Dat is onze chef-kok. Ja. Helemaal het Zeelandje hier naartoe gekomen. Dus qua spraak zal het even lastiger zijn misschien, maar het gaat helemaal goed komen. Maar het gaat geen moeselen weer in Zeeland, dat zijn schrik direct. Ja, moeselen met pompoen is misschien ook nog lekker. Dat is ook nog lekker, dat is een goed idee. Een goed idee. Gaan we van je Gaan we doen. dadelijk doen. Het is toch niet te geloven, is het brood gemaakt van tost? Nee, het is een gewoon brood en dan zit er pompoenpuree op en ham en kaas. Spek zit erop, Tom. Spek? Spek, kipspek. Aha. Die kilo spek. Jongens, dit is lui lekker land hier. Ja, wel proef hoor. Wat verdomme. Zo, deze week ik heb me achter de kruimpjes vergaard. Ik ga niet met een Zeeuwse jonge dame spaghetti maken van pompoen. Ik heb geluiden niet, maar dat ga ik daadwerkelijk doen. Wil je je heel even voorstellen, wie ben je eigenlijk? Ik ben Sophie Doens, ik kom uit IJsendijken en wij hebben thuis een soortgelijk bedrijf als dit. En ik kom Petra vandaag helpen met lekkere gerechtjes maken met pompoenen. Oké, ik laat me verrassen. Doe je even het schortje om? Ja, natuurlijk. Je kan er gewoon overheen, dat maakt niet uit. Het is niet zo belangrijk, maar het is alleen voor de sier. Hè? Ja. En als ik dan zo'n spaghetti wil maken, waar begin ik dan mee? We beginnen eerst met een goede pompoen uit te zoeken. Ja. Er zijn heel veel verschillende soorten pompoenen, eigenlijk wel 400, maar er zijn maar een paar geschikt voor de spaghetti. Eén daarvan is deze met de strepen. Kijk eens even mijn grote vriend. Ja. Maar je hebt ook nog deze bijvoorbeeld. Hier kun je het ook goed aan de binnenkant zien. Hij bevat al sliertjes, maar doordat het vocht erbij komt, laten de sliertjes zich los, zeg maar. En wat bijvoorbeeld voor culinair, voor iets meer chique restaurant, is dit bijvoorbeeld leuk. Die zijn kleine versies ervan, maar dan kun je het topje opensnijden en dan lekker vullen met de saus. Zo zijn er verschillende dingen. Dus en als we de saus gaan maken voor de spaghetti, wat erbij komt, wat gebruiken we ervoor allemaal? Vandaag heb ik er van alles en nog wat in gedaan. Ik ben begonnen met een uitje en knoflook. Daarna heb ik er natuurlijk pompoen in gedaan. Kijk, ik heb er courgette in gedaan, lekker prei en natuurlijk veel ui. Ik laat me verrassen. Hoe lang moet de pompoen eigenlijk koken? Deze pompoen zit 30 tot 40 minuutjes in het water. Tot als wanneer je met de vork erin prikt, voel je dat hij wat zachter wordt. Deze is nu op de helft ongeveer. Voel je dat hij wat zachter wordt en dan kun je hem uithalen, opensnijden en gebruiken voor de spaghetti. En natuurlijk de saus die kookt net zo lang als normaal. Ja, zoals er zijn zoveel verschillende mogelijkheden. Wij doen nu een typische bolognese saus, maar ook is het bijvoorbeeld lekker met crème fraîche en spekjes en paprika. Lekker in de oven met een beetje kaas. Ja, er zijn zoveel verschillende mogelijkheden waar je ermee kan maken. Dat is iedereen wat wils.
Hoe lang moet de pompoen nou nog koken? Deze zal nog zo 10 tot 15 minuutjes in het water moeten liggen. 10 tot 15 minuutjes. Nou, dan ga ik even kijken waar ik een glaasje wijn kan krijgen. Ja. Plus, want dat moet een glaasje Ik wijn. zou Dus kiezen voor het pompoenbiertje. een pompoenbiertje. Ja, is gemaakt van de pitten van pompoenen. Ik laat me verrassen. Ik neem een pompoenbiertje met een stukje tosti. En Olaf krijgt alleen tosti met water. Want de chauffeur. Olaf, het werkt helemaal te gek hoor. Geen reclame maken, dat mag niet. En, hoe smaakt die? Verfrissend, lekker. Ja? En verrassend. Ik vind het verrassend. Ja? Dankjewel. Ik ga in de toekomst alleen nog maar pompoenenbier drinken en geen wien meer. Heerlijk. Tostietje. Met pompoenpuree. Spekjes, kaas en ham. Ongelooflijk. Hier heb ze nog een halve. En meisje, dat is helemaal verzorgd. Warm. Olaf heeft er stiekem mogen gepakt, dat is al de derde uur. Olaf, kom gewoon met, want ze duidt stiekem met dingen. Het wil dus niet alles wat we weten. Zo, wat hebben we allemaal? Ik ga nu lekker de tomaatjes en de puree erbij gooien. Ja. Een beetje extra smaak. Zijn, Wat zijn dit voor tomaatjes? Dit zijn lekkere vleestomaten. Ze hebben een speciale vorm, maar ze zijn wel, ze groeien heel goed in warme kassen, zeg maar. Oh, dus eigenlijk in een kas worden ze Ja, gekweekt. deze groeien hier in de kas. En je kan ze normaal overal kopen of moet je dan speciaal ergens... Nee, deze kun je niet in de winkel. Deze zijn niet in de winkel verkrijgbaar. Die moet je gewoon ergens van... Dan moet je dadelijk een kilootje meenemen. Hè? Ja, eigenlijk wel hè. Ze zijn Ja, wel, anders kan ik het niet namaken. Ja. Maar dat kan ook prima met normale tomaten. Ja? Nu doe ik er een beetje tomatenpuree bij. Ja. Voor nog een beetje extra smaak. Kijk. Dat zijn toch geen Zeeuwse tomaten, hè? Ja. Ze lijken een beetje op mosselen. Huh? Even zroeien, dan kan hij lekker verder koken. Dus je moet er even door pruttelen. Ja. Hoe lang nog? Deze moet eventjes de smaak intrekken, eventjes een beetje aandikken en dan is die gewoon klaar. Oh, dus een minuutje of 10. Ja, dan is hij zeker klaar. Oh, dan heb ik een biertje ook op. Even lekker de tomaten gaar laten worden. Ja, het zijn stevige grote plakken tomaten. Ja, hè? klopt. Deze die slinken helemaal in. Daar zie je straks niks meer van. Alleen het velletje zie je er nog in zitten. Ja, want ik zie ze verdwijnen als sneeuw voor de zon. Ja, zie ik. kijk, hier zo is hij al Ja, alleen ja. nog maar het velletje. Ze zijn zo weg. Het gaat super snel. Ik ga naar een van de grootste lekkerbekken uit Maria op. Fons, wat is hier van te eten, jong? Natuurlijk, hè, pompoenen. Hè. Pompoenen kent ze eten, daar kent ze van alles van maken. En gewoon die besloten om te leren, dus gewoon wel hier ons op de hoogte stellen wat we met pompoenen kennen vandaag. Nou, ik ben nog bezig aan een pompoenenbiertje. Ik heb al een pompoenentosti gehad. Ik ben nu spaghetti aan het maken. Pompoenenbiertje, Ja, lekker, dat heerlijk. is natuurlijk het summum, dat moeten we hebben. Dat moeten we hebben, hè. Hoe kunnen we dat krijgen? Hier aan de buffet. Gewoon een pompoenenbiertje drinken. Zo. Het water gaat er vanaf, Olaf. Oh, hem in de gaten daar, dat is een advocaat, die wil alles binnenpakken. Ja. Ik heb hier dat pompoenenbiertje gekocht, hè. En hoe smaakt het? Nou, het ruikt in ieder geval al naar bier, ik heb het gedronken. Maar gewoon eens jee, proberen. jee, bijna Ai, twee ai, ai, vingers. ai, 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 ai. Hij is wel niet zo mooi Dat geschonken. is niet goed getapt, hè? Nee. Je wordt nooit je kastelein. Je zal wel een goede advocaat zijn, maar een slechte kastelein. Smaakt wel lekker. Kijk, we zijn spaghetti aan het maken, hè, voor ons. Spaghetti? Ook Ja. pompoenspaghetti. Ik zal je dadelijk, kunnen we aanschuiven samen. Gaan we even lekker proeven. Wow, dat is een goed plan. Kijk. Want wie kan er beter als een advocaat uit de woorden komen? Hè? Nou, de pompoen is klaar. De pompoen is Halen klaar, we hij uit gaat het eruit. water. Hij heeft nu een half uurtje, hij heeft al 40 minuten opgestaan ongeveer. 40 minuten gekookt. En dan is hij zover. Fons, let goed op. Het is niet dat je niet tegen de kiekers wil zeggen dat ze goed moeten opletten, maar Fons in het bijzonder. Haal ik het stiltje er even uit. Extra helemaal van Zeeland hoe het hierheen gekomen. Zeeland pompoen. Ja.
En het volgende jaar gaan we pompoenen maken met mosselen. Ja. Dat is helemaal nieuw. Is die nou goed? Ja, hij is zeker goed. Je ziet dat aan de buitenkant zie je dat hij donkerder is en aan de binnenkant is lichter. Ja. Aan de binnenkant is hij dus iets minder gaar dan aan de buitenkant, maar dat betekent wel dat je een mooie sliert eruit kan krijgen. Ik ben benieuwd, want spaghetti moet ook bestaan uit slierten. Dan halen we de putjes eruit. Die zijn heel bitter, dus die kun je beter niet gebruiken. Even in de emmer, staat de emmer onder. We gooien het er gewoon langs. Hier gooi je nieuwe pompoenen. Waar de pitten vallen, daar gooi je nieuwe pompoenen. En nu is het klaar voor sliertjes te maken. Dan gaan we sliertjes maken. En daar is het dan. Kijk eens, Jullie hoe spaghetti. simpel. Waar is er zo lang van aan, denken ze. Ja, op de bord staat 60 minuten kooktijd. Ja, het is ongeveer 40 tot 60 minuten. 40 tot 60 minuten en dan is die klaar, mevrouw. Maar dan moet het sausje ook klaar zijn. Hè? We moeten ook een beetje saus eroverheen en dan is het... Ja, Kijk, zo kun je hem helemaal uithalen tot als je er alleen de paal overhoudt. Alleen maar dit. oké. Dat is duidelijk. Ja? We hadden graag 2 bordjes. 2 bordjes. Ja, mag ook 3. 3 bordjes. 3 kleine bordjes. Ja, dan moeten we even wachten op de bordjes. Moeten even wachten. Een vers sausje ook. Hoi, kijk eens even hier jongens in de ketel. Kijk eens even. Van de pompoenen, van de tomaten is niet veel meer over. is- Nog een paar kleine stukjes erin. Ja, dat waren bijzondere tomaten, want ik heb ze wel eens langzamer zien vertrekken. Ja. Daar komen ze. Die zo is genoeg. We gaan ze niet vet voeren, hè. Als ze willen eten, moeten ze betalen, hè. Kijk, heerlijk. Kijk, een beetje kaas. Beetje kaas erop, Ja. ja. Ja, Kijk, alsjeblieft. dankjewel. Smakelijk, geniet ervan. Onthoud wel, wat je nu eet is super gezond. Het bevat heel veel vitamine A en is ook goed voor je hersenen en voor je ogen. Ja, er kan toch wel wat van gebruiken. Maar de vraag is, heb ik wel hersenen? Nee, maar het verbetert de hersenen. Hè? Het verbetert het. Dat is goed. En het is ook ontstekingremmend. Oké. Ik zou zeggen, hartelijk bedankt voor de pompoenen spaghetti les. Ja, graag gedaan. En ik weet zeker dat wij als Limburgers, als echte Burgondiërs, dit gaan nakopen. Ja, ik hoop het. Alvast heel veel Wij gaan succes. proeven. Ja, smakelijk. Alsjeblieft. Neem ze zelf uit. Voor ons is een hele slimme mens. Ik kijk altijd naar TV11 en zeker op vrijdagavond. Want dan weten we hoeveel soorten er is te vinden zijn. En dan denk ik zo, dan ga ik even van niks smekkelen bij Olaf en Tot. Want zo zit er wel in één hoor. Ik ben wel altijd, hoe Geer zit, is wel altijd goed natuurlijk. Hè? En de tips van TV11 die volg ik met plezier. Want dat is natuurlijk wel leuk dat ze in de oefeningstip... We gaan eens heel even proeven voor ons, want toch gaat het eigenlijk om hè. Dat is leuk. Super deluxe. Heb je hier ook een bijzonder gerecht? En wil ik er hebben dat weer een keer bij u komen met koken met ton hongerwegens. Geef ik dan heel even op bij TV11 per e-mail. Maakt niet uit, maar je kunt het beste bellen 0475 350061 en dan kom je zelf aan de lijn. En als het dan net zo lekker is als dit, dan is het zeer de moeite waard. Moet ik zeggen. Als ik hier een hele dag zo blijven zitten voor ons, dan zou ze niet 2 zo'n pompoenen zitten, dat kan ik je vertellen. Met leesjes, hè? Met leesjes.